Wat heeft hier al in die map zitten? Ja, de oorlogsmap in van de Safvolle. Het is een akker van Café Jager. Overlijdingskaartje van de heer Adolf Hitler. Hij kwam niet in Engeland, hij zag Moskou verloor de krieg. Nou, dan hebben we hier een partij helmen. Hier van het herrenvolk. Die is van de Duitsers. Herrengroepen. Een echte Duitse uit de Tweede Wereldoorlog. Ja, dan hebben we hier een, die komt van de... Ik met een kogelgaard. Die komt uit Joegoslavië, van de partisanen. Maar hoe komt ze aan al deze helmen? Ja, dat is een kwestie van verzamelingen. Dit is een SS-helm. Maar ze zei de SS hebben ze er ook gerost, want na de oorlog als het iets met SS is, dan was het onmiddellijk gefusilleerd. Ja, dan hebben we hier een. Even kijken. Ja. Die soldaat is hier 3 kilometer wijd deerrekken. Die is tot verzet deersketten. Per ongeluk eigenlijk. Omdat er een malker kwam bij een boerderij kwam en ze hadden Duits praten. En toen zette hij daar een vergadering. Dus gingen die erin gelijk ik naar de door en gelijk bam bam. Ja, dat hij wel raak in kan. Maar hoe vies door dat om die helm te hebben? Nou ja, God, er zit wel een historisch verhaal bij. Ja, dat is inderdaad dat hij in die stad is. Maar ja, dat is het oude mij. Dat hij altijd. Nou, hier is hij in de Eerste Wereldoorlog. Nou, moest ik net tevreden dat die het al hebben had. Nou, kogelgaten, granaatgaten. Ik zelf, ik vond. Die heeft zelf maar een metaaldetector. Ja. We gingen op het Brommerwol naar de slagvelden. Via België zijn naar Frankrijk, daar, naar Parijs. En dan kwamen we de slagvelden van de Eerste Wereldoorlog. En dan pikten de kiepen, die pikten uit de Duitse helmen. En ja, de reliquieën hier en daar overal nog op het slagveld zitten. Maar dat we nooit als kind te krijgen. Maar hoe oud wie is dat toen? Nou, dat was ik 16 jaar. Ja, 16 jaar. Dat was in een 61 jaren. En wij stonden er jonkies bij van, nou ja, dit wil wij hebben. Snap je het? Maar wat vond je hem toen? Ja, wat vond je net? Al je reliquieën. Hier, dit komt uit de loopgraven. Ja. Met de bajonet erop. En als we dan een mooie helm in, dan zetten we op een bromfiets en rieden we op. Maar ze dingen op elkaar langs het front. Ja. Maar zij is die sammeling wat begon? Ja, zo is het een beetje begonnen, ja. Maar door heeft je in de wenkamer de lijkt Amerikaanse helm. De lijkt een heel soort tragiek. Ja, is het zo, natuurlijk. Maar tragiek en romantiek, daar gaat het om in het leven. Tja, een Duitse pet. Nou, wat heeft dan mij Ja. oorlogen? Wat heb ik met oorlogen, ja. Dus waren er een boel op praten. Ja, men hebben je indirect besketten een keer die per ongeluk lag op in het huis en gelijk een kogel eraan binnen. Mijn huid had de hele oorlog haast onderroken zitten. Hij molk eerst dan bij mijn paak op een pleetske. En dan als je spaken dan de malk in de bussen die en dan zie je naar boven en dan zegt hij soms stoelend bommenwerpers. En dan kwam het boetje weer binnen en dan zou hij zin in zijn oh het poep krijgt er weer van langs. Want mijn paken weer de Eerste Wereldoorlog, die praat naar de poepen. Dus hij had niet, ging door een moffen. Even zien, bonkaarten, bewijs van ontslag van mijn paak uit militaire dienst. Ja, want die paken het vochten? Nee, die had net vochten. Die was soldaat in Zeeland en in Brabant, stond zo'n grens. Maar was je nou de Duitse doodschapjes aan, die ging een deerschap op een pet, dat was net zo leuk om deze in te staan. Dat was wel echt een vechtersbaan. En mijn oorpaken bij 14 jaar. Die ging daar ook een boel spul van. Doordat de Canadezen er in oorlog bij hem in een huis zitten, dan zijn in een heel groot huis. Dit is een heel verslag van Normandië en nou ja, van Frankrijk tot en Duitsland, daar stiet ik in moeilijke vechten. Maar hier vertellen ze wat er al gebeurde. Ja, wat ze onderwijs al in mij maken. Maar dit is een verslag, een rechtstreeks verslag, dat ze hier Arnhem, 18 kilometer, maar nou, ze zijn nog van
18 kilometer van Arnhem al. Ja? Dus, dat wist later wel. En diezelfde soldaten die binnen ont jouweren komen. Ja, die ben naar jouw tak om deden. Ja, en die officieren die kwam bij Spaak in een huis. En daar is dit achterbleven, maar nog wel volle meer spul, ja. Dit is op front uittypt. Dus dat maakt het wel extra waardevol. Maar wat voor waarde heeft dat voor die? Ja, meer historische waarde. Ja, ja, emotionele waarde. Ik wil, maar meer met dat is historisch spul wat eigenlijk net, dat mij eigenlijk nooit verlengen. Is dat waarom dat je alles sammelst? Omdat het net... Ja, ik vind uiteindelijk eerst de volle verzamelen, want op een gegeven moment is er meer mij verleden dan onverleden. Het huis hier daar vol, ik heb mijn echtscheiding en hij stond te danken misschien. Maar ja, god, dat bezitsdrang. Ik hier eigenlijk altijd naar een museum gaan. Maar ja, dat valt ik net mee. En een museum om dat in te richten, dat is wel te dwaan. Maar om het te onderhouden en te exploiteren, dat is de moeilijkheid. Ja. Dus voor eerst bloedt het gewoon mooi bij die. Nou ja, met mijn Sjan. Misschien kan ik ooit nog eens een keer handelen aan mijn verzamelaar. Ik neem het net maar de kist in ieder geval. Nou? Nee. Ja, misschien zet ik hem helm op. Nou? Maar dan die oorlogen zal toch wel nooit ophouden. Dan heb ik de helm. Misschien neem ik wel een helm mee in de kist. Dan heb ik in ieder geval iets. Ja.